gaat er weer. Nou, gelukkig gaat het alweer. Kleintje erbij. Nou, praten we even met die man. Meneer? Ja? Ik was gisteren hier ook al en eergisteren hier ook al. Tjoh, dat is toch niet waar? Ja, maar die schapen, in die hitte, hadden ze geen schuilplaats. Konden ze zich helemaal niet beschermen tegen de zon. Oh ja, maar ik val nu alleen maar in, dus ik weet eigenlijk... Oh, dus je valt alleen maar in? Ja, want hij is zelf 100 kilometer weg en ze hadden een speeltje van het hek was. Ze liepen hier op het landgoed. Oh. Dus ik weet het verder... Heb ik ja, want ze stonden daar 2 dagen in de zon met de koppen allemaal bij elkaar ondergedoken. Ja. Snap je? Dus had het veel te heet. 2 dagen? Dat kan bijna niet, maar ze liepen er nog maar 1 dag. Nou, nee, want nee, 2 dagen... Ze liepen daar. Nee, 2 dagen hebben ze daar... Ik heb het allemaal gefilmd. U kunt het wel gaan ontkennen, maar dan... Ze hebben 2 dagen... Ja, ik heb vrijdagavond... Heb ik geholpen. Dus ze zijn vrijdagavond hier naartoe gegaan. Ja, nou, zaterdag... Gistermiddag, denk ik dan. Nee, eergisteren. Dan heeft hij het niet goed. Maar ik kan mijn vriendin er wel even bij roepen. We kunnen gewoon wel eens niet eens doen. Maar ik heb het gefilmd. De eerste keer was het daar vooraan, voor dat huis stonden ze. Ja, ik weet heel zeker dat ik vrijdag geholpen. Vrijdagavond zijn ze hier naartoe gegaan. Ze liepen daar voor het spijk, daar in het water. Ja. Dat is ook allemaal bomen. Nou, zaterdag ben ik hier geweest en... oh ja, zaterdag was het, hè? Gisteren was dat. Ja. Ja, goed, dat moet ook niet. Maar ze stonden de hele dag in de zon en ze konden met de koppen bij elkaar. Ja, en ze ik denk dat hij zich verkeken heeft, dat hij dacht van dat de hele tijd van de ene aan de andere kant wel schaduw was. Ik denk dat hem dat ook overkomen is. Oh. Want normaal, kijk, maar nou lopen ze ook. Ja, wat hebben we daar gedaan voor de schaduw? Ik was ook hier nou gekomen, als ze er nog stonden, had ik de politie gebeld. Oh. 1144, snap je? Ja, voor, nee, oké, okay, maar goed, dus, ik zal het wel doorgeven. Ja, ik wou even zeggen dat u dat door moet geven, dat ik het ook op internet zet. Ja, dat ik ben een goede kennis van hem en hij belde me heel bij 100 kilometer verder. En ze hadden een speeltje van dat hek van het landgoed, wat blijkbaar stuk, dus ze liepen hier. Ja, ik denk dat mensen het gewoon kapot getrokken hebben, omdat ze zo zielig vonden, want ze stonden met alle koppen. Ik heb, meneer, ik zou u zo het filmpje laten zien. Ja, nee, ik geloof u meteen, maar ik denk niet dat mensen daar kapot getrokken hebben. Nou, ik heb er omheen gevuld met dat strikdraad en zo. Ze konden geen kant op. Ze stonden met de koppen allemaal bij elkaar. Maar ik heb het zo gefilmd, ik zou het even uitdrukken. Dan kunt u het zien. Moet u het zien? Ja, nee, maar ik geloof dat meteen wel. Oké. Ik zei alleen, ik weet zeker dat ik vrijdagavond maar dat is waar, want het was zaterdagochtend dat we het daar zagen. Oké, nou ik denk dat hem dat gisteren ook overkomen. Hij heeft natuurlijk gedacht van dat ze van die bomen nog wel, maar gistermiddag stond de zon misschien net even daar zo tussendoor. En ze stonden met de koppen allemaal bij elkaar. En daarom heeft hij dat nu ook daar gedaan, denk ik. Ik denk dat hij het ook ontdekt heeft. Maar ik heb er verder niks van... Ja, verder kan ik er weinig over zeggen. Je moet even doorgeven dat er mensen vandaag zijn geweest. Als je niet, dan hadden ze er even melding van gemaakt. Want het was echt bijna te zielig voor. Ik zal het doorgeven, maar zij staat en op mij te ik zet filmpjes op Beestenboeltje Zutphen. Okay. Dus dan kunt u het gewoon nakijken. Ja, ja. Nou, prima. www.beestenboeltje.nl Op YouTube. Op YouTube. Oh, dat kan hij wel. Ik ben niet zo mobielachtig, maar goed. Ik zal het hem zeggen. Ja, en ik hou het in de gaten. Zeg dat ook maar, want... Is goed. Is goed. Oké. Doei, doei. Nou. Ik denk dat de mensen uit zichzelf al dat ding kapot getrokken hadden. Want het was gewoon te zielig, hè, jongens. Nou gaat het alweer. Eindelijk. Schaduw. En is dat geen giftige boom? Marissa, is dat geen is dit een giftige boom? Ja, taxus is giftig, er zit een schaapje van te eten. Volgens mij kun je het beter iets afknippen, die taxussen. Want die zijn giftig. En daar zitten ze aan te knabbelen. Wat? Dat weet ik wel weer. Ja, taxus is nog giftig. Ja, hij zit er net aan te knabbelen, meneer. De kleine schaapje zat er ook aan te knabbelen. Dan word ik hier tussendoor, maar hier kunt er ook nog wel bij, denk ik. Het advies is om het even weg te halen. Dat snap ik. Nou, dan moet ik eerst naar de hoop dat ik een schaar of zo in de auto heb. Ja.
Tjonge, jonge, jonge. Nou. Het is wat, het leven. Nou, je ziet het. Dieren moet je altijd helpen, want ze kunnen zelf niet praten. Het enige dier dat kan praten is de boer. Dus. En de baas is er zelf niet. Nou. Het zal mij benieuwen. Maar gelukkig hebben ze nu schaduw. Ik zal nog even bij blijven staan. Voordat ze de bomen hebben gesnoeid. Nou, de schaapjes zijn weer blij. Lekker koel. Nou. Hé jongens, lekker koel hè. Bleh. Nou. Mensen, toedeledokie. Hou op een dier. Doe ze geen pijn. En met z'n allen zijn we sterk. Joehoe. Bleh. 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 Nou, ze hebben niet zo zin om te bellen vandaag. Nou, bleh. Nee, doen ze niet. Nou, dat was het weer. Toedeledokie.